tears are on tour. The lights in my face. Every city's a blur, but I love the race. Goedemorgen, zondagochtend, bijna 5:15. Ik ga een week op pad met een school naar Zweden. Eigenlijk de eerste keer echt naar Zweden, dus ik heb er wel zin in. Ik ben ooit wel eens door Zweden heen gekomen met de bus. Omdat we met de boot van Travemünde naar Trelleborg gingen en dan van Trelleborg naar Kopenhagen. Dus dan rij je zeg maar een uurtje door het binnenland van Zweden, of echt langs de rand van Zweden. Dus veel hebben we er niet van gezien. Ik ga de bus klaarmaken, een paar buswissels later. Maar we hebben deze MAN mee. Daar gaan we het mee doen deze week. Ik ben bus nummer 2 deze week. We gaan met 2 bussen. Pieter is bus nummer 1. Maar volgens mij hebben we hetzelfde programma, alleen dan omgekeerd. Waar ik maandag ben is hij donderdag. En waar ik donderdag ben is hij maandag. Volgens mij is het zoiets. Dus we zijn niet echt met z'n tweeën op pad. Maar we horen wel bij elkaar. Nou, gaan we meemaken. Dus ik zal dat even goed opplakken. Dan weten ze straks waar ze in moeten stappen. Oh ja. Ik kan bij deze bus nooit bij de pedalen. Dat is ook zoiets. Ik heb een hele andere bus mee dan normaal. Ik rij echt nooit in die MAN's. Ik kan ook nooit lekker zitten in deze eigenlijk. Dus dat is wel jammer. Nou, zo kan ik er wel bij. Nu zijn wij bij elkaar. De kaart erin. 0608. Welkom Peters. Dankjewel vriend. Lang niet gezien. Hopla. Oh, de knoppen weer op een andere plek. Oh yes, ik heb wel dubbele toeter hierop zitten. Oh, mijn spiegels staan nog niet goed. Zo. Zo. Goed. Nou, de MAN. Pieter en Van Holtje. Allemaal net weer even anders. Dashboardje. Maar we zijn geïnstalleerd. We zijn ready to go. Het is 40 kilometer naar de school in Oosterwolde. Even zien of hij al klaar is. Nou, daar hebben we iets van 3 kwartier voor nodig om daar te komen. Het is 12 minuten over 6, dus we zijn er iets voor 7. We stonden ook op 7 uur laden en vertrek, dus komt wel goed. We kunnen daar toch niet heel handig staan, ook met 2 bussen. En dankzij mij vertrekken we iets te laat. Oepsie, 10 minuten. Hey, hij staat niet op automaat. Hoe kan dat nou weer? Even zien. Hoe werkt dit? Hoezo staat hij op hand geschakeld? Oh, wacht. Automaat, juist. Ik denk al, hoe werkt dit? Nou, dat dus. Andere bus. Ja, ik weet wel hoe het werkt, maar het is lang geleden. Dus we moeten heel even kijken hoe het allemaal ook weer zit. Dat is het meer. Wat zei ik? Oh ja, we kunnen daar niet handig staan met 2 bussen. Nou, prima. Ik heb er zin in. Nog nooit echt in Zweden geweest, wat ik dus al zei. En Pieter idem. Dus we zijn beide even mooi op avontuur. Kijk, en daar was ik al even aan toe. Even een nieuwe bestemming. Vind ik leuk. Volgens mij is deze school ook chill, want die heb ik vorig jaar ook gereden met de Eifel. Die rit vorig jaar met de Nürburgring en weet ik veel wat we allemaal toen gedaan hebben. Zelfde school. Je moet het er maar mee doen, je weet het. Nou, Oosterwolde, of all places. Ja. Dit was de vorige keer ook zo. Er staan hier allemaal auto's.
Achterlijke. Zo hè, zo. Hallo. Allemaal aan de kant. Ik ga daar erin namelijk. Allemaal daarheen. Ik moet die kant op. Waar ga je staan? Hey, wij gaan achteruit die straat in en dan met de neus die kant weer op. Ah, oké. Want we kunnen hier niet keren. Ja, ik ga naar huis. Ja, die auto die staat daar vet verkeerd. Die Polo of die Golf. Weet ik niet. Nou, draaicirkel. Geen idee, andere bus. Hij had een ander merk. Hij had het mooie merk. Gezellig zo. Lekker erehaag. Knopjes. Goedemorgen. Morgen. Ik hang nog even snel een paar zakjes op. Ik zie dat er nog een paar ontbreken. Oeps. Zijn de koffers gelabeld? Nee, maar dat weten ze wel. Ja, maar dan... Het zijn niet zoveel. Nee, dat weet ik, maar dat is verplicht. Label? Een naamlabel heb ik bij me, dus die moeten we even voor... Kijk, dit is voldoende hoor, die namen erop, zoals er maar een naam op staat. Yes! Tassen met een naam, die mogen bij mij. Nou, kom maar met dat ding. Komt u maar. Ja, maakt niet uit. Oké. Ja. Ja, zo? Ja hoor. Ja, waar moet deze dan? Erin. Oké, nu kunnen we deze ook nog van doen. Verdomme. Weet ik niet. Ik weet niet. Ja, doe maar. Nou, dit maar. Het eerste probleem dient zich aan. Want al dat eten onderin. Ik denk, oh, zelfvoorzienend. En toen dacht ik, ja, we slapen op een camping. Oh ja, natuurlijk. Handdoeken. Hek niet. Dus we hebben alweer een mooi doel. Handdoeken zien te scoren onderweg. Ik heb er wel 2 bij me voor het sporten. Dus op zich ga ik niet meteen dood. Heb jij handdoeken meegenomen? Nee. Nee, ik ook niet. Nee. Tuurlijk mooi. niet. Nee. Stond niet op de inpaklijst, wel? Had ik ook niet opgezet. Nee, daar denk je toch niet over na. Dus we hebben even meteen een missie vandaag. Ja, dat was niet denk, handig. ik wacht al Ik lekker. moest er zo langs. Het is gewoon stom, want ik kwam hier vorig jaar met die dubbeldekker skibak. En toen was het hetzelfde verhaal. Toen zagen ze me wel stuntelen. Dus het was snel... hoi, Terza. Hoi. Hoi. Show de bako. Goedemorgen allemaal. Mijn naam is Terza. Hallo. Helemaal wakker. Ja, achterin. Hoi. En ik ben de chauffeur van jullie bus, bus 2. Tijdens de reis graag blijven zitten met de gordels om. Met name als we grenzen overgaan, want je doet hem waarschijnlijk toch af, maar je moet hem om hebben. Vuilniszakjes in het gangpad. Kunnen jullie heel even 1 minuutje luisteren alsjeblieft? Nee, ja, je hoort het niet. Dat snap ik als iedereen er doorheen kakelt. Even 2 tellen stil. Dan hou ik mijn snater weer. Aan boord van de bus is een toilet, maar die mag alleen gebruikt worden in noodgevallen. Nooduitgangen zijn de ramen. Ja. Dat was het wel. Ja, dat was het wel. Veel plezier. Lief zijn. Veel plezier. Jij ook? Bedankt. Ja, goeie reis. Goeie reis. Mooi op schema. Half uurtje te laat. Prachtig. Water hier, water daar. Ja, jong. Hier, daar gaat hij. Daar gaat hij. Wij hebben een boot van 2:15. Nou. Oh ja, dus zondagochtend. Hoi. De groeten. Putcode rugby. Dat gaat zo lekker ingesteld. Goed bezig, meid. Ja, dan is het ineens een grote groep. Waar wij vorig jaar heen geweest zijn.
Nou, we rijden nou het dorp uit. Ik heb nog 499 kilometer erop staan. 6 uren bijna, 5,5 uur doen we daarover. Dus dat betekent dat we dan... Oh, we moeten nog een keer pauzeren. Want we hebben nu al 50 minuten gereden. Een kwartier gemaakt. En het is nog 5,5. Ja, 5,5 uur naar de boot. Dus we gaan sowieso nog één keer stoppen. En wat deden we op de grens ook alweer? Gordel om, ja. Ja. Nou, wat gaan we doen? Hi, dank je. Schönen Tag. Mooi werk. Ja, meestal zitten ze koffie te drinken. Lekker man. Nou, Duitsland, geweldig. Ik ben eerst gezien wat voor auto het was. Een griezen. It's butterfly season. I'm running around. Good times for breathing. I'm young, up and round. Guess I just it's butterfly season. I'm finding my way. Jongelui, over 5 minuten gaan we pauzeren. Wakker worden. Hoe lang hebben wij? Ga ik nu zeggen. We gaan een half uur pauzeren. 11:30 zit je weer in de bus. Graag even geen Mackie in de bus en zo. Het was toen dicht, toch? Daar kon er niet in, toch? Ik zet hem gewoon onder de pomp of zo, ik weet niet. Nee, vandaag, daar naast. We zijn er wel langs gegaan. Dus, Ja, maar ik zet hem hier achteruit in. Dan doe ik even zo, even, ja. Oh ja, zo. Wel even. met deze bus is smaller. Ik vind het wel best. Klaar, het hele hek eruit. Oh, dat kan ook. Nou, dan kunnen we eruit. Yes, mooi mooi. Is iedereen... Oh, ik moet plassen, hé? Holy shit. Ik dacht een half uurtje terug ook al. Ik denk, Oh, ja, we hadden net zo goed een half uur terug die autohof kunnen pakken. My god. 11 uur. Ik ben bij school ook nog geweest. Oh my god, ik knal bijna uit elkaar. Ik kon nergens anders meer op concentreren. Maar goed, 11 uur. We hebben nu 4 uur en 16 minuten gehad. Ja, we gaan hier een half uur pauzeren. Dan hebben we onze 3 kwartier erop staan. Want we hebben net een kwartier geladen en een kwartiertje pauze nog gemaakt bij de school. En wij moeten dus eventjes handdoeken halen of zo. Autohof Raden, net voor Hamburg. Staan we. Rie! 182 kilometer tot aan de boot. Het is nu precies 11:30. 2 uur daar. 2:15 gaat hij. Oh, er staat ergens file. Nou. Welke kleur? Welke kleur is het? Half uur toch afzet. Die denken ook, het is lekker weer. Ja. Wij gaan even met de motor weg. Nou, Piotr. Gas zit rechts. Dat denk jij? Dat denk
Je moet betalen voor waar iedereen in kan. Alleen je moet dan als je kennis. ja. Dikke Cetra, die gaat de boot wel halen. Kijk, die hele Klep over. Een beetje meeleunen, dan gaat hij. Oh, dat is een zweet. Ja, dus. Ja? Witte jas mee. Ik heb een of andere shortcut genomen, waardoor we een kwartier, nee, 10 minuten sneller zijn hier. Dus. Ja, ik ook niet. Die weg was afgesloten, maar ik heb even een bordje over het hoofd gezien. Nee, Google Maps zei dat hij dicht was, maar hij was gewoon open. Knal hem erin, Rodney. Atjo. Willen jullie het stoplicht in de gaten houden? Dan kijk ik even wat ik... Daar hangt het stoplicht. Ik wil even kijken wat ik hier allemaal in de handen heb. Valid for 3 drivers. Ik weet niet wie die derde chauffeur is, maar... Dat is die Duitse vriend van jou. Max je meester. Nou, oké, dat ging heel vlug. Ja, weet je. Ja, weet je. Oh, nou, en die heeft ook Oh, hij plezier is gelijk verkeerd hoor. Die kant? Nou, wat een zure Harry, joh. Sorry vriend, ik ben even bezig. Yo. Andere mensen zijn een beetje boos. Geweldig. Als jij dit... Nou, kabouterplop erbij. Oké, dat ging allemaal even heel snel. We staan in de rij voor de boot. Dus we gaan zo het pontje op. Verder geen idee. Wat is de bedoeling op die boot? Moeten we daar uit de bus? Of? Uit de bus, ja. Ja, wel hè? Ja, uit de bus. Als we straks geparkeerd zijn, dan is het de bedoeling dat iedereen de bus verlaat. De overtocht duurt ongeveer 45 minuten, dus hou zelf even goed in de gaten wanneer we er bijna zijn. En het wordt volgens mij ook omgeroepen dat je weer terug moet naar je voertuig. Dus zorg dat je weer in de bus zit. Nou, we hebben om 16 of kwart over of zo de boot. En ik zou hem dus niet halen. We zouden om 16 over aankomen, maar een of andere weg genomen die dicht was zogenaamd. Oh ja, hier kwart over. En die weg was wel open, dus we hebben 10 minuten afgesneden. Dus nu staan we in de rij voor de boot en gaan we hem gewoon halen. Hey. Jongen. Vet, jongen. Dat is een hele beleving. Daar staat er zo vooraan in. Een beetje eromheen helemaal voor in. Dek 2. Dek 2B blauw. Vooraan, links. Allemaal gehoord? In de dek 2, Mooi. Ik kan precies 3 kwartier maken nog op die boot, denk ik. Kijk, Dat vind ik mooi. dat vindt hij mooi. Ja, ja, Nou, sick. Toch nog gefixt. Ja, dat is super. Ik heb nog maar 3 uur rijtijd. Heb ik er al 7? Nee, 6 heb ik dan gereden. Ja, dat klopt wel. Wat heb ik nu gereden? 2 uur 43. Nee, en ik had net al 4 uur 16. Dus ik heb nu 6 uur en 59 minuten al gereden. Ik stel vast even een navi in. Ik heb al 6 uur en 59 minuten gereden vandaag. Dat is al best een eind. Even kijken hoe ver het van hier straks naar die andere boot is. Dat is Helsingborg. Ook nog 220 kilometer. Dus dat is ook dik 2 uur. En dan is het vanaf de boot nog een half uurtje. Dus het moet precies kunnen. Ja. Het is berekend, dus even staan met een vuilniszak door de bus, want het is best wel vol, al die zakken.
Oké, ik sta dus al op de boot, maar kijk, het schommelt jongen, we varen al lang. Oh, ik zal even het lunch ook meenemen trouwens. Ik weet niet of ik hier mag zijn namelijk, officieel, geen idee. Service announcement. All travellers are requested to keep their passports or travel documents ready, as there may be passport control at completion. Die andere boot hoef ik helemaal niet te hebben. Ik zit op een andere camping dan Pieter. Dus ik rijd via Kopenhagen en dan pakken we de Øresundbrug. En ja, ik hoef helemaal niet op nog een bootje. 245 kilometer in totaal. Dus dat is bijna 3 uur rijden. En ik heb nog 3 uren. En die verwarring zit hem erin dat wij beide alle reserveringen doorkrijgen. Dus omdat we op dezelfde rit zitten, staat zeg maar alles in één document. Dus ik had het wel zien staan, maar op mijn eigen blad staat dan weer niet die boot. Of juist wel. Dus ik dacht al, nou ja, het zal wel. Nee, ik ga via de brug. Ja, voor Pieter ja. Nou ja, weet ik niet. Maar dat is echt een zeer onlogische route, want ik zit op een andere camping. In grote letters wel, in de kleine lettertjes kan ik ook op die andere boot, ja. Helsingborg, die. Ja, ik weet het niet. Maar ik heb nog 9 minuten rijtijd over als ik de snelste route neem. En dat is via de brug. Ja, ik heb nog 1 uur 28 en ik moet nog 1 uur 15 rijden. Dus ja, als ik via die andere ga, dat geeft hij niet eens aan als optie, maar dat is vet om. Ik zit bij Hurby, hè. Ik zit niet bij waar Pieter zit. Die zit bij Helsingborg in de buurt volgens mij. Dus als ik daar langs was gegaan, dan had ik heel veel kilometers omgereden, heel veel tijd verspild. Dan was ik ook sowieso overheen gegaan. Nou, dit is de brug tussen Denemarken en Zweden. Dus als we over de brug zijn, dan zijn we in Zweden. Øresundbrug. Bekend van een serie The Bridge. En hier is de grens van Zweden. Voor jou een Krolde Chef. Nou, dat is toch meestal aardig. Even kijken. Denken is links. Kijk, een stuk goedkoper. Oh nee, niet. Geen idee. Ik weet eigenlijk niet wat er op die andere stond. Diesel. Ja, aan de kant of in de krant. Normaal staat Waar zit mijn gat? Dus als je gaat, binnen 10 minuten weer terug. Vanaf nu. Mijn kaarten doen het hier allemaal niet. Ook weer zoiets. Dan maar met de gewone pas proberen. Nou, ik kan geen bon printen, dus ik ga even binnenhalen als het goed is. Pomp nummertje 10. Het scheelt. Ik mocht maar 100 liter tanken. En de bonnetjes deden het niet, dus dan moest ik binnen ophalen. Hij zit nu half vol, de tank. Dus dan komen we in ieder geval een stukje verder. Nou, nog 56 kilometer. Nou, nog een half, iets langer, 40 minuutjes. Ik ken alle cafeetjes van Europa. Ik zeker weet dat ik al
buschef. Als ik in mijn cabine zit, mijn tank weer vol met diesel zit, dan voel ik me de koning te rijk. Want als ik de verhalen hoor, dan ben ik altijd blij dat ik weer rijd. Oh, ik voel me zo slecht. Holy shit. Ik heb mijn sleutel en ik heb het huisje het dichtst bij de bus. Er is dus geen beddengoed en geen handdoeken. Hoor ik, heb ik opgepikt in de bus. Daarom slapen wij altijd in hotels. Maar nu, ja, nee, is allemaal geregeld. Is allemaal geregeld, ja. Ik heb geen tijd meer om te rijden. Maar ik ga ook niet zonder beddengoed slapen. Op zo'n plastic matras en zonder handdoeken. Dus ik moet even naar de receptie. Oh, ik voel me zo slecht. Echt. Ik ben super moe. Ik ben al sinds 3 uur vanochtend op, denk ik. Ja, om 3:15 ging mijn wekker. 6:30. Ik ben echt op. Ze zijn dezelfde bus aan het uitpakken. Ik kan even niet meer. Ik ben echt even dood. Ja, leuk gedacht. Dat zit op slot. Auw, anus. Volgens mij is dit mijne. Oh, geen beddengoed. Oké. Nou, receptie is dicht. Ja, tot 5. Kutzooi. Ja, ik hoop het ook. Maar ik rij al, dus we zien het wel. Ja, het is balen, want ik voel me echt slecht op dit moment. Gadverdamme. Ik dacht van, yes, ik ben er. Maar nee, maar er is geen schuld. Maar dit is een leermoment. Die huisjes, dat is gewoon altijd kloten. Want ik heb dit al eens eerder gehad. En ik denk daar thuis niet aan om spul mee te nemen. Want op zich, ja, kan dat natuurlijk. Je kan je eigen spul meenemen. Maar ik heb al zo vaak ergens gestaan. Oh ja, kak. Ik had dat mee moeten nemen. Als er staat, alles is geregeld voor de chauffeur, dan ga ik niet daar iets achter zoeken. Trust me, het boeit hun echt niet. Het boeit hun echt niet. Zij hebben hun spullen en ze gaan. Ja, en dan wordt nooit weer naar omgekeken. Dus dat zij dat niet hebben gecommuniceerd, daar zullen zij ook niks van vinden. Hier zit ook nog een winkel aan de overkant. Extra. Teerza en de jacht naar beddengoed en dekens en weet ik het wat allemaal. Ik heb hier geen zin in. Dat vind ik echt een nadeel. De buit, scheidpapier, een zakje chips en 2 vliesdekens. Oké. 2 theedoeken voor als kussensloop. Geweldig. Ik ben er weer bij de camping. Kijk, op het kamp. Met maar liefst 3 minuten over van mijn rijtijd. Dus ik heb vandaag 9 uur 57 minuten gereden. Eindland, Zweden. Hoppa. Om 19:49. Zo. Nou, dit is nou wel de tweede keer. In Spanje had ik ook al geen beddengoed. En geen handdoeken. Van Buitenpost naar Orbi. Even kijken, dienst. 14 uur. 14 uur dienst. Nou, mijn wekker ging vanochtend om 3 uur, dus ik ben het goed zat. Oh, hij gaat pissen. Zo. Nou, 2,5 uur verder. Ik heb eindelijk handdoeken en lakens voor op het bed. Ik kan gaan douchen en slapen. Ik heb koppijn. Holy shit.
Ik ga douchen en naar bed. Tot morgen. Morning. 10:30. Klaar voor de dag. Ik ga even ontbijten. Ligt nog in de bus. Want ja, hier is geen ontbijt. Tenminste, dat kan wel. Maar dat zijn broodjes en ik ontbijt niet met brood. Dus dat kan ik hier bij de receptie aanvragen. Ik ga even nieuwe handdoeken halen bij de receptie. Dan naar de bus. Even opstarten zometeen. En we gaan om 11:30 richting Malmö. De groep heeft vrije tijd en een boottocht in Malmö. En ik ga even kijken wat ik ga doen. Dus dat is het eerst voor vandaag. Ik heb ook geen idee waar iedereen is trouwens. Maar ze hadden hier een ochtendprogramma wat het ook maar inhouden mag. Ik vind die koetjes zo lief. Ik heb er lang voor wacht. Ik lag wel lekker. Dus ik dacht, Als ik het zand ben nu. Lekker slapen. Hoe heb jij lekker geslapen, Teerza? Och, als een blok. Ja? Ja, perfect. je bent zeker misschien niet zo. Dit normaal. Ja, bijna. 50 kilometer naar Malmö. 3 kwartier rijden ongeveer. Het is nu 11:37. We hebben nog een dikke JBL. Ja, we hebben die grote huisje. Ik geef vogels op fluiten. We gaan nog even door, jongen. We gaan nog Ja, die zit daar nou boven. even. Wow, dikke dubbeldekker. Dat zie ik de hele tijd gaan. Ja. Oh, allemaal van de holtjes. Geweldig. Ja, maar een beetje bij me op. Nieuw. Kom maar. Ja, dat doet niks. Die zitten erop. Oh ja, eerste keer Malmö. Ik ben er wel geweest in 2024 met het Songfestival. Toen was ik met de bus in Kopenhagen en toen zat ik buiten de stad met mijn hotel. En toen was het Songfestival, dus ik had thuis al een kaartje gekocht voor 20 euro of zo. Mijn hotel zat toevallig naast het treinstationnetje. En die ging rechtstreeks naar het Songfestival. Dat was 20 minuten. Dus ik daarheen. Zodoende was ik dus in Malmö geweest, maar niet in het centrum of zo. Dus ook helemaal niet met de bus heen gereden. Ik heb alleen een foto met het plaatsnaambordje. En dat was niet de avond van de finale, maar de avond van de repetities. Dus toen heb ik onze eigen Joost Klein nog gezien. Dus dat is mijn herinnering aan Malmö. Verder heb ik geen flauw idee. Dus ja, ik heb mijn ritje voorbereid. Ik weet waar ik eruit moet, ik weet waar ik kan parkeren. Of waar de mensen eruit moeten. En nu is het alleen nog een kwestie van goed rijden. Want mijn Navi die geeft aan dat ik op bepaalde plekken niet mag komen. Of kan komen. En dat zal te maken hebben met de instellingen van hoe zwaar en hoe groot de bus is. Hij geeft dan een streep aan dat de weg niet geschikt is. Want het is gewoon de touringcarhalte en uitstapplek en parkeerplek. Dus dat ik er niet kan komen, dat is onzin. Ik weet zeker dat ik er kan komen, want op de map staan er allemaal bussen geparkeerd. Nou, dan hebben we vrije tijd en een boottocht. Die gaan wel. Ook zo'n cruise doen, hè? En een nee. Zo noemen ze dat wel. Dan hebben we ook nog verder nog een keer naar Glasgow of zo. Ja, dacht ik ook. Dus even kijken wat... Baby was. Ja? Ja. Ja, dat is Zijn er mensen... Kijk, hier kunnen we zonnebrilletjes kopen voor 50. Mama en Lul. Zit ook het is nog gewoon helemaal alsnog uit. Hoe werkt dit? Alles staat op groen. Voetgangers. Ja, keurig. Het zijn wel hele... Kijk, met je vingertje wijzen, Nou, loser. en hond. Hou je nog wel wat? Kijk. Oh, dat zal het zijn. Je mag niet. Je bent nu op het busstation. Mag de muziek even uit? Oh, ja. Kan ik
ik daar niet gewoon doorheen? Of kan ik dan aan het spook rijden? Ik wilde echt naar langs, maar dan zou ik wel aan het spookrijden zijn. Ja, volgens mij kun je dan naar rechts volgens mij. Maar nee, dat is spookrijden. Dat kan niet. Die weg ligt eruit. Ja, maar die oude busje ging er ook... Welk? Ging je busje, daarheen dat langs? busje, het busje dat rijdt is ook langs gegaan, hè? Het is wel best. Gasgate. Staat bij. Alleen, ja, er is hier dus geen plek. Ah, die brug zit dat ding. Die dacht, die kan ons toch straks op uitgooien. Moeten we daarheen? Ja, maar ik kan toch niet meer op de weg stoppen? Ik kan toch hier niet stoppen? Dat maakt mij niet uit. Nee, dat maakt jou niet uit, nee. In 1 minuut zijn we eruit. Ja, binnen 1 minuut is een bon ook uitgeschreven. Kijk, hier is de boot. Kunnen daar 12 Oh, mensen hier. in? Mag nu weer. Ja. Kijk, die stip. Als je dood is, zullen wij hier wel ook weer afspreken? Nou, dan gaat de groep. Ik weet niet. Vage shit hier. Waar ik net reed mag ik dus niet komen met de bus. Maar ja, shit happens. Wat zeg ik? Mijn navigatie geeft dat niet aan. En nu sta ik uit te laden op een plek. En ik denk dat dit alleen betekent voor uitstappen. Afgift, hè? Plek A en B. En dan op de 23e van de maand. Wat? Geen idee. Zo goed is mijn Zweeds niet. Maar goed, oké. Ik ben in Malmö. Ja. Nou, leuk. Ik ga een parkeerplek zoeken waar ik wel langere tijd mag staan. En dan, het regent. Ze gaan om 2 uur varen. Het is 12:30. Ik zou dus net ook helemaal niet de route nemen die ik wel nam. Maar op een of andere manier zat ik op de verkeerde baan. Normaal gesproken als je links aanhoudt ga je rechtdoor. En als je rechts aanhoudt ga je rechtsaf. Maar hier was het rechts aanhouden was rechtdoor. En links aanhouden was rechtsaf. Want er ging een brug over de weg heen. Oké, dus dat zag ik net een tel te laat. Dus in plaats van dat ik nu zeg maar zo gewoon ging langs het water. Ging ik hier erin. Achter het station langs. En toen kwam ik hier uit. Kijk, en dit is roze. En dat betekent, daar mag je niet komen. Dus ik ging hierin. Want daar wilde ik stoppen. Maar daar stonden al 2 bussen. Nou, dit is het Centraal Station. Ja. Oké, en wat doe je dan? Hier mag ik ook niet over de brug. Dan had ik door moeten rijden of zo. En dan was ik hier ook aangekomen. In ieder geval, dat ging niet helemaal goed. Maar we zijn er. En deze die doet sowieso wat hij zelf wil. Die zegt dat ik overal wel even in kan rijden met een bus. Ja, ik denk het ook. Nou zie ik op de kaart dat hier een busparking is. Nou, dat is het eerste avontuur hier in de stad. Kind, kijk uit jongen, joch. Ah, kijk. Hier is ook een strookje voor bussen. Afgift taxa A. Ja, ik weet niet wat dat betekent. Dus dat gaan we even gauw opzoeken wat dat betekent. Afgift taxa A betekenis. Betaald parkeren, afgift van 8 tot 8. Tarief A. Oh, oké. En hoe doen we dat? Ik heb geen Zweeds geld. Nou, er is weer een app. Parco Pilot. Download. Easy Park. Doet het gewoon. Dat is inderdaad wel easy. Parkeren op straat. Hier parkeren. 5 uur. 149 Zweedse kronen. Zweedse kronen naar euro. 149, dat is 13 euro. Nou, daar gaan we niet dood van. Nou, oké, ingesteld. Timer loopt. Koffie loopt, sportieve wordt niet. Nu kunnen we dus wat gaan doen vandaag. We gaan de stad even in. Wij gaan even in het centrum lopen. Als het goed is zit dat hier achter. Pieter is vandaag in I-stad. IJstad. Weet ik veel. Y-stad. Hoe ben ik hier nou weer beland? Ik loop midden op weg. Op de straat. Jemig. Ja, best. Wat een rare schermen. Dit is echt dom. Eerder voor de meeuwen. Wil geen wipperbrood van? Ik niet. Dit is echt veel.
Ja, nee, daar is een steiger. Doei! Ja, je moet mij niet mijn bus laten zien als ik in een bootje zit, want dan wil ik uit de boot. En dan ga ik ook uit de boot. En dan ga ik mijn sportkleren pakken en dan ga ik sporten. Even zien, dat kan nog precies 2 uurtjes. Ja, als het lukt met een dagpas. Oké, ik heel mooi alle instructies opvolgen van hoe ik een abonnement kon afsluiten bij die gym net. En toen zou ik de app installeren en toen moest ik mijn bank verifiëren en ik heb geen Zweedse bank. En toen deed hij het dus in één keer niet, terwijl ik gewoon een account heb en al betaald had via datzelfde ding. Dus nu heb ik een abonnement gekocht waar ik niks aan heb, want ik kom niet binnen. En de groep app net dat ze ook een uur en een kwartier eerder weg willen. Dus ik had sowieso niet genoeg tijd om te sporten. Dus wel 9 euro verneukt. Nou, en bedankt Zweden. Super, top geregeld. 4 uur. Ik ga de bus alvast weer even naar de plek rijden waar we zo gaan instappen. Het is 3 kilometer. En nu ga ik wel de goede route nemen, denk ik. Oh, dat ging per ongeluk. Nou ja, net ging ik hier langs, dat mag dus niet. Maar ik ga even eentje verder en dan sta ik ook meteen met het neusje de goede kant op. Was op het sport daarna wel een nuttige middag. En gevaren en de stad in geweest. Ze hebben hier wel smaak hoor, met bussen. Ja, die wil wel. Maar... Hoe was een plekje van Drenthe, Birdie? Onder de hunebed begon ik. Dat is altijd hetzelfde, hebben die genodigd. Zing maar zo'n stukje, Martin. Dat doe ik wel even. Ik ben een Noorderling, ik hou van het platteland, ik ben geboren. Ik kan vergeten, ik kan vergeten, ik ga nu weg, maar begrijpen. Hallo. Hallootjes. Nou. Jammer. Tonight I wanna show you off. Hey, hey, hey. 4:20. Let's go. 53 kilometer. Oh, dat is een tijd wat ik voor euro. Hier heb ik 11. Die hebben mijn bedje liggen. Die meiden zeiden dat die bovenkant van de bed zit naast de... ga sowieso even chillen. Dit is Maar leuk dat je het vraagt. Nog niet. Nee, dat is wel zo wel leuk. Zit in een blauwe oog. Nou, hier wordt het laden. Dan hebben we leeg. En ik ga nog even naar de winkel weer terug. Thanks. Doei. Mooi, ik sta geparkeerd. Einde land, Zweden. Om 18:04. 18:04, nou, 6,5 uur weg geweest. 120 kilometer gereden. Horby.
was nog even aan het editen deze avond. 9:30. Ik ga douchen en naar bed. En morgen om 9 uur weer rijden. Dus lekker koersen. Morning. 8:45. Klaar voor een nieuwe dag. We gaan vandaag naar een vikingdorp. Een klimbos. Hier in de omgeving. Ik zal zo de bus opstarten en dan kunnen we gaan. Moet om 9 uur rijden. Dus ik ga snel mijn tanden poetsen en naar de bus. Morgen. Morning. Beginland om 9 uur. Goedemorgen. Goedemorgen. Heb je er een? Vikingdorp en Leudeköpingen. Ik heb gisteren geleerd dat die gele dubbeldekkers hier, die van Hol TDX 29, dat die 14,80 meter lang zijn en 4,20 meter hoog. Dus dan zijn ze kaal, dus zeg maar zonder skiwak zijn ze 60 centimeter langer en 20 centimeter hoger, 25. Ik dacht dat zijn wel echt joekels, maar dat klopt dus wel. Maar die vrachtwagen die ik net inhaal, die is ook hoger. Dus ik weet niet hoe dat hier zit met de regeltjes, maar ze zijn hier alweer hoger dan bij ons. Ja. Oké. Op een gegeven moment mag er weer zo uit. Zou je niet, hadden wij een mooi gelukje. Nee, ze lopen wel te paffen, die vikingen. Oh, oké. Ja, wat voor dat niet druk of zo hoor. Nee, maar ik ben nooit zo'n fan van op gras Maar er is niet parkeren. echt zoals dat willen zijn. We hebben het klein hier ook hè. Dus, Even, Je moet erbij zijn. nee, je moet er wel bij zijn, ja. Gaan we ze voeren? ja, zeker. We zijn nu bij het Vikingdorp. Wat ik maar wezen mag. Ik ga mee, want ik heb niks te doen. En het is nu even droog. The storyteller, because during the history, the digging site for it during the 80s, what we heard. Hoppa! Kijk, hier zijn we nu trouwens. Dat is Malmö en dat is waar we slapen. En nu gaan we van het Vikingdorp naar het klimmen rijden. Een kwartiertje, 8,5 kilometer. Ga je wel stoppen of niet? Ah, oké. Mooi fut. Oh, dat hondje! Tot hoe laat is jullie programma hier? 3 uur programma. Ja. Dat zou dan 4 uur zijn. Tot 4 uur hier. Ja. Oké, ja, ik moet tanken, maar dan ben ik voor die tijd wel terug. Ja, dan gaan we even contact hoor. Dat komt wel. Oké, zij gaan klimmen en ik ga tanken. Want ik zit weer op een kwart en ik wil hem gewoon eventjes iets voller gooien. Want de vorige keer tanken, zondag, kon ik maar 100 liter tanken. En ik wil eigenlijk 150 à 200 liter erin hebben. Ja, deze dieseltank kan dan maar voor 3/4 gevuld worden. Ik weet niet, er is iets met die tank aan de hand, dus er hangt hier een briefje niet voller dan 3/4. Dus vandaar dat ik hem niet vol gooi. Volgens mij komt het er aan alle kanten uit of zo dan, ik weet het niet. Maar, dus ik ga dat even doen. Tanken. Verderop, dat is, oh ja, moet ik even kijken. Deze bus heeft zelfs zo'n achteruitrijpieper, wat irritant. Nee, dat is wel handig. 20 kilometer rijden. Ja, dat is dan even niet anders. Ik ga ook niet met hun in de bus allemaal tanken. Dat vind ik ook niet heel handig. Zo. En dan moet ik tanken, ja, een stukje terug waar we eigenlijk net vandaan kwamen. Dus dat is 10 kilometer en dan nog 10 kilometer extra. Dus zo doen we het. Hoi. Hoi. Ik ken Nieuw-Holland machines.
Bij de pomp liggen sleutels. Even kijken, waar moet ik... Oh, daar moet ik betalen. Ja, hij doet het gewoon. Oh, sick. Welke heb ik? Pomp 9. Wat is dit? Oh, dat is de verkeerde. HVO. Waarom blijft hij nou weer niet hangen? Waarom doet hij nou weer niks? Waarom doet hij niks? Waarom kan ik nooit normaal tanken? Ik wil helemaal opnieuw beginnen, ja. Hoezo komt er maar 1 liter uit, joh? Ja, precies 200. Nou, geweldig. Nou, hoeveel zit er in mijn tankje nu? Het blue is nog genoeg. Hier sta ik nou 1,5 uur. Dus bij die mensen voor. Het is nu 3:30. En als het goed is zijn zij om 3:30 ongeveer klaar. Hadden ze het over en anders 4 uur. Dat was het oorspronkelijke plan. Maar volgens mij willen ze eerder weg. I don't know. 59 kilometer terug naar de camping. Het is precies 4 uur. Dus dan zijn we gaan nog even langs de supermarkt trouwens. Ze willen mij niet goed zien. Butterfly season, I'm finding my ways. Leave them behind the old things. Oh, er staat een bus te wassen, ja. Kun je ook doen. We zijn weer even bij mijn favoriete supermarkten, waar ik nog niet geweest was de afgelopen 2 dagen gelukkig. Kijk, ik heb vandaag geleerd. Dit zijn A-tractors. Trekkers. Trekker. Het zijn normale personenauto's die door jongeren vanaf 15 jaar bestuurd worden en officieel zijn geregistreerd als landbouwvoertuig. Snelheidsbegrenzing. De auto's kunnen maximaal 30 km per uur. En die jongeren die moeten een bromrijbewijs hebben. Om aan de wet te voldoen is de achterbank vaak verwijderd en de versnellingsbak geblokkeerd zodat de auto niet harder kan. Oh, sick. Dat is wel grappig. Die zijn ook geblindeerd. Oh ja, zie je, het is helemaal dichtgebouwd, joh. Dan mag je met je brommerrijbewijs in rijden. Dat is toch eigenlijk niet normaal? Daar staan er nog 2. Sick. Hallo. Hallo. Nou, wat hebben jullie gehaald? Chips en een Red Bull voor mij. Hallo. Wat hebben jullie gehaald? Chips en ijsjes. Sick. IJsjes? Moeten die niet even in de koelkast achter? Oh, kan dat daarin? Ja, in het midden, daar links. Dat zijn we weer. Nee, dat is wel zo niet. Ze doen een blauwe ogen. En hij is nog nooit verliefd geweest. Hij zag het rode licht. Hij werd verliefd op een hoer. Sinds hij kwam over de vloer. Hij werd verliefd Op een hoer. sinds hij kwam over de vloer. Wat een pracht. Oké, 5:15. Sluis voor vandaag. Plaatsen
Eindeland, Zweden om 17:42. Dus vandaag 9 uurtjes bijna gewerkt. Was om precies 9 uur begonnen. En we hebben 160 kilometer gereden. Ik. Ja. Een beetje opruimen. En zo eten. Oh, we gaan zo een taco buffet eten. In het restaurant wat ze speciaal voor ons open doen hier op de camping. Daar heb ik echt zin in. Hi. 8:30. Ik ga douchen en naar bed. Morgen gaan we vroeg weg namelijk. Ik sluit deze video weer af. En dan zie je de rest in het volgende deel. Als je het nou leuk vond, laat even wat hypepunten achter. En dan zie ik je bij de volgende video. Doei! She's flying through